Het ziet er hoe daar nu uit of zo die zinnen er uit toch eens even bijkomen. Maar die zinnen hier het zwier en dan hoor je toch die liedse verraad. Maar mist dan waar, hoewel die mist, staan er gewoon wat meer en meer oplosten. Wel, joen en vannacht nog altijd een kans op mist of dichte mist, dus een waarschuwing voor het verkeer. Staan er gewoon lost die mist vannacht wat meer op en de temperaturen zijn 5 of 6 graden. De wind uit het zuiden en het zuidoosten waait en die is zwak of matig. Ik kan beter zeggen, de wind draait naar zuid-zuidoost. Dan morgen dag. Dan beginnen we misschien in een moment nog even met mist. Maar verder zult een bewolkte dag wezen, een donkere dag op een ei. Maar een temperatuur om bij de 9 of de 10 graden heen. En de wind komt uit zuidelijke richting waaien, zuid-zuidoost, letter zuid-zuidwest. En die is matig. En dan in de rim van de middag, morgen de nacht, uit een trogrijn of lichte rijn. Ja. En terug naar de sneeuw. En die lieken toch wel droeg waar te brengen. We kennen er wel even op uit. De zinnen is erbij, maar ik moet erbij zeggen, de bewolking houdt de oerhoorn. En de temperaturen op een ijs zouden bij de 9 of de 10 graden heen. En de wind nog altijd nu het zuidelijke richting naar het zuidwest. Meest zuidwest, mag ik zeggen. En die blijft matig. We sjoggen vooruit. Dan hebben we in de nacht van sneeuw op Manje en Manje Oudai. Rijn, let er misschien wel een paar winterse buien. Een temperatuur om en bij de 7 graden heen. Maar in de nacht van Manje op Tiesje al -1. Dus wat lichte frost. En Tiesje maandje. Dan is de zinnen erbij. Dan hebben we Oudai zo'n 5 of 6 graden. In de nachten 1 of 2 graden frost. En in de nacht van maandje op Tiesje ligt de temperatuur weer in de plus te belonen. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.